Je kan koina kondre dat in elkaar barkie procent. Dat kan niet, jongen. Nee, barkie procent su. Kwasi in het land. Kwasi hier. Onze jongen van de natuur. Ja, man. Ja, Zo man. lobby. En mi sap tak weer vieren. Die atena geo, Ja, die toch? ene, die Ja, ene. I love Suriname always. Ja, man. En dan werd aan tikkie zei kong, hè. Suri All Stars full effect. Ja, man. Ai. Kwasi! Yes. Maar hoe kom je aan die naam Kwasi? Op een gegeven moment, ja, de man bij elkaar met G-Mouse toch voorzien, weet je. En op een gegeven moment, ja, natuur, je bent op zoek naar jezelf, naar meer. En dan heb ik het simpel gehouden. Ik ben op een zondag geboren en zondag in haar cultuur was Kwasi. Ja. Dus dan met ik nou, dan met ik voel me daar gewoon lekker bij. Dus dan, like artiestennaam dan naar Kwasi. Ai. Afrikaan boy! Wow.